Goedemiddag, ik sta hier naar Bart Meens van de TU Delft, de winnaar van de Vision Solid Challenge. Bart, de eerste reactie op de winst? Ja, fantastisch. Echt, ja, we hadden dit enigszins verwacht, maar we moeten het wel die favoriete waarmaken, die favoriete rol waarmaken om dit voor elkaar te krijgen. In de pech zit in een klein hoekje, dus ja, super gewoon dat we hebben gehaald. Absoluut. Dus de resultaat was geweldig. Ja, dit was de finish van de ook deze keer hebben we geprobeerd het nog sneller te gaan dan vorig jaar. Dat is ons gelukkig gelukt. Onze bijzondere dank aan uit. Ja, wat je net al zei, dit jaar veel sneller dan vorig jaar. Maar wat heeft het nu uiteindelijk gekost? Ja, de prijs van zo'n boot als dit is moeilijk uit te drukken. We hebben een hoop onderdelen gesponsord gekregen, zoals de zonnecellen, waar we zeer dankbaar voor zijn. Ja, die zonnecellen zijn denk ik het meest dure onderdeel van onze boot. Het zijn speciale cellen die uit de ruimtevaartindustrie komen. Het zijn niet de cellen die je op je dak niet kan gaan verwachten. Ja, de prijs van het hele bootje bij elkaar, we hebben hem verzekerd voor 2,5 ton. Maar ja, er is gewoon een hoop tijd in gaan zetten. Het is een raceboot. Dus, ja, want jullie hebben het zelf ontwikkeld inderdaad. Ja. En hoeveel tijd gaat daar inderdaad? Nou, we zijn met 4 man zijn we echt een jaar lang fulltime, dus meer dan 40 uur per week. Ja, als we 40 uur per week hadden, maar we blijven bezig. We hebben het echt op 60, 70 uur per week dat we erin hebben gestoken voor iedere persoon. Ja, en we hebben nog drie part-timers die ons zeker bij hebben gestaan. Ja, alle andere bedrijven die ons hebben geholpen.